Goedemorgen. Goedemorgen. Wat zit hier mooi. Ja, wij zitten hier heerlijk. Ja. Wij zitten met Tjalke vandaag hier te verkondigen, of ja, te presenteren. Zullen we gaan staan? Dat is misschien wat makkelijker. Ja. Zal ik me even voorstellen? Ja. Kom eens. Tjalke, 20 jaar oud. Hij staat in het zuiden, dat horen jullie misschien wel. En ik denk dat hij klaar is voor de show dadelijk. Hij mag dadelijk nog met de oudere hengsten in de lange lijnen. Dus hier. In de lange Verstaat u intussen een beetje Fries? Of? Ja, wij praten alleen maar Brabants natuurlijk. Dus bij ons gaat het om de bossenbollen en de zachte G natuurlijk. Ja. U bent de eigenaar? Ja, ik ben de eigenaar samen met mijn vader. Dus het is echt een familiepaard. En hij is 20 jaar. Hebben jullie hem ook al 20 jaar? Nee, wij hebben hem gekocht toen hij 4 jaar oud was. Toen hebben we hem gekocht. Dus hij is wel ingeburgerd in de familie inmiddels. Dan hebben jullie ook wel echt een band. Ja, het is een toppaard. Ik heb gestudeerd. En ik vond het ook heerlijk als ik dan gewoon druk met studie, druk met werk. En dan kom je 's avonds thuis en dan staat daar toch zo'n hengst op jou te wachten. Zonder vooroordelen. En gewoon lekker, wij wonen aan de Maas, rivier. En dan lekker aan de rivier, Tjalke mee, aangespannen, want hij vindt het heerlijk om in het tuig te lopen. En dan samen naar het water toe. Tussen de koeien door, naar de uitwaarden. En dan het water in en dan hij tot zijn buik in het water. En ik met de kar daarachter, dat vindt hij geweldig. Dus dat creëert wel een hele bijzondere band. Hij heeft mij mijn hele studie doorgeholpen. Tjalke. Ik denk dat hij zelf ook nog iets wil vertellen. Maar ik vraag mezelf ook wel eens af wat hij nou te melden heeft. Wat voor lak is dat, Tietje Broeken? Snel drogende autolak. Dit is echt autolak? Ja. Het slijt er zo weer af. Niet hier, maar zeg maar morgen, overmorgen, dan is het eraf gesleten als ze gewoon weer in het zand lopen. Wij hebben hem gekocht als veulentje. En hij groeide ook zo leuk uit dat we dachten van, we gaan naar de hengstkeuring heen. En nu mag hij dus in september aangeleverd voor het verrichtingsonderzoek en misschien wel dekhengst worden. Dus onze dag kon gisteren al niet meer kapot en vandaag dus ook niet, want die aanwijzing heeft hij en die staat. Dus, Wat een dream. Ja, absoluut. Zeker. Zo had ik het ook op Facebook gezegd. Geweldig, lokweensken. Dank je, Ja, dank je. dank je. Nou, het heeft nog iets moeite met Fries. Ik Ja. moet er soms even een tel langer over nadenken, maar... Want dan kom je in Waai. Marienheem, tussen Raalte, de Zwolle en Deventer, daar uit Overijssel. Dus. Alle mooie posters voor de jeugd. En sjoepakken. Wat? Dat is een hele mooie. Jo, de paken zei ze mooi nou. Wij hadden paken sinds het maar. Ja, klopt. Dit is voor mij de tweede keer. En voor die dat kwam ik en die hoorde voor de eerste keer. Ja. Of heb je hier een hinder in? Nee, we hebben wel een Fries hinder. En er zit nog een valsje in. En die hiest, die moet nou straks presteren. En die ben wel even een keer goed keer. Hello, we are French. The French family. French familie? Yes, it's French. We are French. Door hij zo mooi in de lange lijn en dan zit ik een beetje mooi doorzetten. Dat is die kwaliteit. De danser, hè? Ah, die is dood, dankjewel. Ja. En dat doet de baas zelf even? Maar ik begin altijd voor. Dat doen ze, ik heb niet goed aan, maar altijd dan wat huller, maar die ook met mijn jongen. Dat langzame draven, dat is mij wat we de beren gewoon. Is dat de doensexpert? Ja, eigenlijk wel, maar het maakt net hut met mij. Want ja, ik heb weinig conditie, ik zou dit hier weer trainen, maar ik stel het uit nooit taken meer. Ik leef nog. Dit is doensje, hè? Ja, dit is mooi toch? Dit is genieten. Hier komen de meesten voor. En hier kijken ze toch op dat zo'n hinder, zat doen zijn binnenkomt op het achterbeen. En dat liep het van een hinder heel makkelijk. Maar dit is maar wat een peerhinders, Friese hinders kennen. Dus steen lopen en dan toch de fjord in takt en in regelmaat optillen en met de zetten. En dan net vooruit gaan. Als je de meest niet doorgaat, maar dan toch gaan ze automatisch wat vooruit. En dat is net een echte passage in Piaf. Dit is gewoon, ga ik kicken. Ik ben helemaal blij. Super, Heidje.
20 jaar, Schalke 397. Wat laat hij zich weer zien? Schalke 397. Ja, dat waren ze, de oude hengsten. We gaan even naar hem toe, dank je. Hoe is de naam van de hengst die we nu gaan?